telefoon kunnen kijken of hij het doet. Of we ook daadwerkelijk live zijn. Ja, top. Zorg dat ik niet alles. Ja? Het is goed te zien zo hoor, maar ja. Zo. Twee minuutjes nog. Onze klok hier is het nog 2 minuten, 17:58. Als je tussendoor vragen hebt, dan kun je die gewoon hieronder reageren. Ik loop 2 keer, zal ik even naar de laptop daar lopen om te kijken of er vragen zijn. Maar ik kan me voorstellen als je zelf bezig bent dat je niet de tijd hebt om een vraag in te typen. Dus je kan ook achteraf altijd nog vragen stellen en die naar mijn app of mailen. Laat vooral ook online eventjes weten op Instagram dat je kijkt. Een fotootje maken van je beeldscherm en dat we live zijn. Of op Instagram gooien. @CrossFitEde. Vind ik leuk. Even inchecken. Nu hoop ik dat met dat microfoontje, dat als ik zo meteen de handstands ga doen en veel ga bewegen, dat het een beetje helder blijft. Dus dit is ook een leermoment voor ons om te kijken hoe dat uitpakt. Hey, het is belangrijk dat we eerst even goed warm gaan worden. En voornamelijk natuurlijk de pols en de ellebooggewrichten en de schouders even goed warm maken. Net zoals dat als je bijvoorbeeld double unders gaat doen of je gaat squatten, je gaat heel veel met je benen doen, moet je die ook even goed warm maken. Zo ook natuurlijk met je pols, je elleboog en de schouders. Dan beginnen we bij de pols. Gewoon simpel, maar even een beetje rondjes gaan draaien. Beide kanten op, om te zorgen dat die doorbloeding een beetje op gang komt. Dus blijf lekker rondjes draaien, beide kanten op. Wisselen. Yes. Vouw je handen en dan ga je op deze manier draaien.
draai, blijf een beetje tempo inhouden vooral. Blijf draaien. Hou een beetje tempo in. De kant op. Dat je die weerstand zoeken, dus echt de volledige range of motion pakken, volledige bewegingsuitslag. Yes. Zet je handen hiernaast, dan ga je rondjes draaien vanuit je elleboog. En dan gooi je eigenlijk ook in je armen open en dicht, gooi ze open dicht. Niet overdreven gaan rammen, rustig aan. Andere kant ook op. Dan zet je handen, armen naast je en dan ga je kleine cirkeltjes draaien. Kleine cirkeltjes naar voren toe, duim omhoog. Nee, naar achterkant, naar achteren, sorry. Duim nog steeds omhoog. En naar voren met je duim naar beneden. Blijf draaien, blijf draaien. En de andere kant op. Kijk, gooi even een beetje los. Eerst pak je één arm, en dan ga je draaien. En je strekt je arm helemaal omhoog, dat je echt je schouder niet tegen je oren hebt. Je gaat zo ver mogelijk naar achteren toe. En je komt naar binnen. Ver mogelijk omhoog, ver mogelijk naar achteren toe. Probeer echt het grootste bereik te halen. Hoe grotere cirkels, hoe beter. En ook de andere kant op. Naar voren toe. En ook de andere kant. Eerst naar achter toe. Grote cirkels. Duw je schouder tegen je oor aan. Terug. Duw je schouder tegen je oor aan. En weer terug. Grote cirkels. En de andere kant op. Yes. Waar we voornamelijk mee aan de slag gaan, is het balanceren op de handen. En om dat te begrijpen is het wel belangrijk om te weten dat er wel echt een verschil is tussen een crossfit handstand en een turnhandstand. Namelijk bij een turnhandstand, dat is veel meer recht, holle positie en je gooit jezelf naar naartoe. En met een crossfit handstand is het veel meer de beheersing vanuit je lichaam. Dus je bent meer jezelf naar een handstand aan het duwen in plaats van naar een handstand aan het gooien. En de balans die komt heel erg vanuit de pols als het ware. Net zoals dat je balans op je voeten komt echt vanuit je enkels. Als je naar voren gaat dan duw je je tenen de grond in. En als je naar achter valt dan trek je juist je tenen omhoog. En zo blijf je in balans. En zo gaan we ook de handen gebruiken. Waar we voornamelijk gaan focussen vandaag is het vanuit lichaamsspanning jezelf naar een handstand toe brengen. En daarvoor beginnen we gewoon bij de grond uiteraard. Een beetje met die balans op je handen. Een beetje de spanning hier in je ellebogen of in je polsen. En dan gaan we steeds verder die spanning opzoeken. Totdat je op een gegeven moment volledige lichaamsspanning hebt en naar die handstand toe kunt. Kun je over een half uur een handstand? Misschien, dat weet ik niet, hangt vanaf hoe dicht je er nu bij bent. Maar ga er niet vanuit dat je binnen een half uur een handstand hebt. Een handstand is echt uren maken. Blijven proberen, blijven tijd doorbrengen ondersteboven, tijd doorbrengen op je handen. En dat veel doen en op een gegeven moment leer je het zelf. Maar het is wel heel belangrijk om die basisprincipes te snappen, zodat je ook weet hoe je moet trainen in plaats van als je het verkeerd aan het trainen bent. Oké, dus het eerste wat we gaan doen is naar beneden. En dan zet je je handen hier op de grond en je gaat langzaam naar voren toe leunen en terug. En elke keer dat je naar voren gaat leunen, duw je eigenlijk je vingers de grond in. Dus je gaat jezelf eigenlijk tegenwerken door je handen op de grond te zetten. En leun naar voren met je schouders eroverheen. En zodra eigenlijk je schouders recht boven je vingers komen, ga je keihard de grond in duwen met je vingers. Om jezelf als het ware weer terug te duwen. En zo ga je rustig bewegen. Dus duw jezelf elke keer met je vingers, met je hand, de grond in. Dus de vingers die duw je de grond in. Dus je leunt naar voren toe, vingers de grond in en weer terug. En naar voren, vingers de grond in en weer terug. En
Zo blijf je bewegen. Duw je vingers de grond in. Als je hier zo staat, dan is het belangrijk om te gaan kijken, zometeen, naar wat voor stand je hebt met je handen. Dus het is belangrijk om te gaan kijken, moet ik juist mijn handen wat dichter bij elkaar zetten? Of juist wat verder uit elkaar? En nou is er een bepaald trucje voor, of in ieder geval is er een regel voor. Eigenlijk hoe mobieler jij bent in je schouders, hoe smaller je gaat staan. Hoe stijver je bent in je schouders, hoe breder je gaat staan. Want, net zoals bij een overhead squat, als je de handen heel wijd vast hebt, heb je veel meer bewegingsvrijheid. Dus er is veel meer speling in. Hoe smaller je gaat, hoe moeilijker het is om een overhead squat te doen. Dat komt omdat dan je bewegingsuitslag wat verkleint. Als jij naar die handstand gaat, dan wil je eigenlijk precies op het punt staan dat je hier de meeste spanning hebt en de meeste stijfheid. Als je namelijk te wijd staat, dan is dat heel labiel. Sta je te smal en je hebt de mobiliteit niet, dan blijf je eigenlijk hier hangen. Dan kun je nooit in een goede handstand komen. Dus je moet zometeen gaan zoeken naar een breedte hoe je je handen plaatst wat voor jou werkt. Net zoals dat er één bij een overhead squat hem hier heeft en de andere heeft hem hier. En ik heb coach Iris dat zo zien doen een overhead squat. Maar het is bij de handstand belangrijk dat je daar een beetje gaat zoeken. Is dat in het turnbeeld ook zo? Nee, maar we zijn niet aan het turnen, we zijn aan het crossfitten. Dus nog één keer, gaat weer naar de grond toe. Zet je handen neer, probeer gewoon live mee te doen. Hè. Naar voren, vingers in de grond en weer terug. En zo ga je schommelen. Om een beetje dat gevoel te hebben. Nu ga je naar voren toe. En je gaat heel langzaam naar voren toe, je gaat heel traag naar voren toe. Totdat je een moment voelt dat je geneigd bent om je vingers de grond in te drukken. Dus eigenlijk dat punt waar je net een millimeter te ver gaat. Dus je gaat kantelen, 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 kantelen. En ik merk hier dat de druk op mijn pols komt. Dus ik ga kantelen, kantelen, kantelen. En ik merk hier dat de druk op mijn pols komt. Dat betekent dat dit mijn krachtigste, mijn stijfste positie is. Hier kan ik de meeste spanning hebben. Dat betekent dus dat dit eigenlijk mijn startpositie wordt voor de handstand. Niet hier, ik ga niet hier starten. Want wat gebeurt er als ik hier ga starten? Dan kom ik naar voren toe en ik heb momentum. Dus ik duw mezelf er doorheen. En ik wil eigenlijk zorgen dat ik geen momentum creëer als ik omhoog ga. Dus ik wil met mijn arm al in de positie zijn waar ik ook in ga zijn tijdens de handstand. Ben je te ver naar achter, krijg je momentum. Ben je te ver naar voren, zodra je omhoog gaat, moet je meteen al gaan compenseren, moet je meteen al gaan werken. Dat is niet efficiënt. Dus hoe verder je naar achter bent, hoe moeilijker het is om in één keer in die positie te komen, omdat je de rem erop moet gaan zetten. Ben je al in een goede positie, in een krachtige positie, dus kantelen, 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 hier voel ik hem stijf. Oké? Dan is dit mijn krachtige positie, dit is mijn startpunt. Dit punt is ook een mooi punt om naar de volgende stap te gaan en dat te gaan oefenen. Hoe die volgende stap eruit ziet is het volgende. Je gaat kantelen, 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 kantelen. Mee. Stop, stijve positie, daar blijven. Dan kruip je omhoog en je gaat je ellebogen aan de binnenkant van je knie zetten. Dus je voelt hier een beetje een bordje zo, voel je op een gegeven moment een zacht stuk. Hier, daar zet je je elleboog. Dus kantelen, kantelen, kantelen. Stop, hier voel ik de spanning. Ik hou die spanning, diezelfde spanning. Ik kruip omhoog en ik zet ze in. En nu kan ik heel langzaam de tenen van de grond afhalen. En als het goed is, voel ik dan de spanning op mijn elleboog, op mijn polsen komen. En dan ga je die spanning zoeken, zoeken, zoeken. En daarheen passen. Dus nu zie je, nu ben ik wel verder voorover gekanteld. Maar mijn onderaanpositie hier is nog steeds hetzelfde als dat ik net was. Je elleboog is iets gebogen omdat je hem anders niet goed erin kunt krijgen. Maar je onderarm is nog steeds in dezelfde positie. Dus, nog één keer, doe mee. Kantelen, kantelen, kantelen. Kantelen. Voel. Ik ga iets mijn elleboog maken. Zet hem erin. Ik zoek weer de positie op waar ik net was. En ik kan gaan balanceren. En dan merk ik dat ik eigenlijk in één keer naar die positie toe kan. Ik creëer geen momentum waardoor ik naar voren ga vallen. Kijk, als ik hier zou beginnen, en ik zet ze erin, en ik ga naar voren, dan moet ik momentum creëren. En het is veel moeilijker om hem in één keer in positie te houden. Ik moet gaan remmen.
Nou lukt me dat aardig om die rem erop te zetten, maar het is wel vele malen moeilijker. Dus, doe het even een paar keer. We gaan even gewoon een beetje oefenen daarmee. Een beetje spelen, meters maken. Dus, je spanning opzoeken. Yes. Kijken, waar voel ik mijn polsen goed op spanning komen. Daar, meteen van neer. Kan zijn dat het eventjes is, kan zijn dat je wat langer hebt, maar zoek die spanning daar. Probeer daar gewoon een beetje mee te spelen. De polsen die gaan wellicht een beetje voelen hier aan de bovenkant. Dat is oké, daar hoort er een beetje bij. Dat is zo weer weg. En speel daar een beetje mee. Dus ik doe met jullie mee. Erin zetten. En dan boven weer in de kniehoogtes. Zoek de spanning op de polsen. Zoek hem op. En tegen. Dus niet erin gaan springen, niet gaan kantelen, maar eerst dat punt zoeken waar je de balans hebt. En dan pas je tenen van de grond afgaan. Als je je pols gaat voelen, neem dan gewoon eventjes wat rust. Draai ze een beetje los. En anders kun je gewoon blijven oefenen. We gaan al langzaam door naar de volgende stap. Je kunt er natuurlijk terugkijken en elke stap nog een keer opnieuw bekijken. Maar de volgende stap dat wordt altijd meer lichaamscontrole. Dus je zet weer die handen op de grond. Ellebogen weer erin. En vanuit daar heb je de spanning en je duwt jezelf weg. Zoek hem weer op. Spanning, spanning, spanning. Klein beetje mat. Ik duw mezelf weg. En met dat wegduwen merk je dat je eigenlijk wat spanning meer wat hoger op gaat zoeken. Dus nu merk je dat hij in de schouders komt. Dus je staat hier. Een beetje de ellebogen gebogen. Erin. Zoek naar die positie waar je de polsen voelt. Naar een handstandpositie. En je duwt jezelf weg. En dan ga je hem hier een beetje voelen. Het kan zijn dat je dat nu niet heel bewust voelt, maar het komt voornamelijk aan de voorkant van die schouder. En je bent aan het duwen. Dus blijf daar een beetje mee spelen. Zoek hem op. Balans. Duwen. Zoek hem op. Balans. Duwen. En die balans hoef je echt niet, je hoeft niet die balans te hebben. Als dat nog niet lukt, maakt niet uit. En dan gaat het dan als je je voeten loslaat, meteen weer wegduwt. Dus dan krijg je wat meer dit. Je springt wat meer naar achter toe. Zorg dat de buikspieren aangespannen blijven. Blijf daar een beetje mee spelen. Het gaat erom dat je het oefent, dat je dit doet en dat je daar mee zit te maken. Nogmaals, kijk de livestream terug. Hè. Wij oefenen, gaan we stap voor stap. Als je op een gegeven moment bij een stap blijft hangen, kijk wel gewoon de hele video nog af. We gaan daar juist op focussen. Zorg dat je stap 1 echt de meester bent. En dan ga je door naar stap 2. Goed. Dan gaan we door naar stap 3. En dat wordt dan wat meer spanning omhoog opzoeken. En daarbij ga je wat meer je lichaam gebruiken om in een handstand te komen. En dat doen we vanuit een soort hele slechte squat. Dus een squat, een hurk zet, waarbij je hakken van de grond zijn. Je stilt je hand op de grond. Je kant het weer, zoekt hem op. Staat een beetje naar voren, staat een beetje naar achter, je zoekt die spanning weer op. En nu ga je proberen om vanuit één positie, dat is best lastig uitleggen, een kanteling te maken. Dus eigenlijk je schouders probeer je, dat is bijna niet helemaal mogelijk, probeer je precies op dezelfde plek te houden. En een beetje heupen erboven te trekken. Niet erboven te schoppen, je strekt je benen wel, maar je gaat je niet erboven schoppen, maar je gaat jezelf erboven trekken. En ik snap dat dat best wel vaag klinkt, maar probeer maar eens het verschil te zoeken tussen erboven schoppen of erboven trekken. Dit is de boven schoppen. Dus ik zoek het nu. Dit is de boven trekken. Daarbij gebruik ik minder momentum en ik gebruik meer van de kracht vanuit mijn rug eigenlijk en vanuit mijn schouders. En dat zoek ik. Uiteindelijk ga ik een klein beetje momentum toepassen, maar nu nog niet. Zoek die spanning op. En doe je zo. Zoek die spanning op. En daarbij is het belangrijk dat je de grond gaat wegduwen. Je moet je
gestrekt houden. Als ik de grond niet ga wegduwen en ik kom omhoog, dan krijg ik dat. Hoe langer je naar spanning kunt houden, dus hoe langer je in die positie kunt blijven, dus hoe trager je dat eigenlijk kunt doen, hoe beter het uiteindelijk is. Dus oefen daarop dat je het zo traag mogelijk probeert te doen. Dus nog één keer hier. Spanning, spanning, spanning. Even eens gaan kijken of je misschien wat hoger kunt komen. Spanning, spanning, spanning. Hoger kunt komen. Als je steeds wat hoger wil, dan is het logisch dat je wat meer momentum gaat gebruiken, dus je wat meer afzetten. Maar nogmaals, je gooit jezelf niet naar die positie, je duwt jezelf naar die positie. En als je daar in het beginstuk een klein beetje afzet voor nodig hebt, dan is dat oké. Zolang je maar niet vanuit de afzet in één keer daar wil komen. Dus het is niet, kijk of dat lukt hoor. Het is niet de bedoeling dat je in één keer daarheen gaat schoppen. Het is de bedoeling dat je jezelf daarheen duwt. Dus heel rustig allemaal. Je duwt jezelf naar die handstandpositie. Dus je duwt jezelf en je strekt jezelf uit. Ik ben geen Epke Zonderland of iets. Ik ben er blijven crossfit, dus ik kan het op een 6,5, een 7. Maar dat is ook even crossfit. Probeer dat nu niet direct, hè. Het gaat er nu om dat je hier spanning zoekt. Rustig aan omhoog gaat. Je gaat steeds wat hoger, wat hoger. Totdat je op een gegeven moment lukt om je heup boven je schouder te krijgen. En je schouder recht boven je elleboog, recht boven je pols. Terwijl één lijn tot je heup. En vanuit daar ga je met je heup kantelen en je benen strekken. Dan ga ik kijken of mij dat lukt om dat juist voor te doen. Handen neer. Kantelen, kantelen. Heupen erboven. En rustig benen strekken. Dus je zorgt ervoor dat je je heupen erboven krijgt. En vanuit daar ga je door. Ga daar maar een beetje mee spelen. Dus niet per se dat je je benen helemaal moet opgooien. Maar probeer maar eens je heupen erboven te krijgen. In ieder geval zo hoog mogelijk. We gaan nog één keer het stappenplan af, wat de stappen waren en waar je dus zelf mee aan de slag kunt. Stap 1 is eigenlijk het zoeken van het moment van spanning. Als je dat nog niet hebt gevonden, ga je nu door naar de volgende stap. Stap 1, zoeken van de spanning, terugduwen. Zoeken van de spanning, terugduwen. En als je in deze positie hebt, zoeken van de spanning, terugduwen. Als je je spanning hebt gevonden, dan probeer je daar bekend mee te worden. Dus je blijft in de positie hangen en je zoekt dat op. Tweede, als die spanning opzoeken, de elleboog wat gebogen nu en in de kniehol te zetten. En vanuit daar eigenlijk de spanning weer gaan zoeken. En een beetje je voeten loslaten. En misschien daar zelfs wel balans houden. Als dat hem gelukt was, dan kon je door naar stap 3. Zeg ik dat nu goed? Ja, stap 3. Stap 3 was hetzelfde. Hier, ellebogen erin. En nu ga je zelf wegduwen om te leren spanning te genereren vanuit die positie. Ellebogen erin. Leunen. Spanning. Vanuit daar, stap 3. Nee, stap 4. Was meer vanuit die squat, hè, vanuit die slechte squat. Als je een beetje in hurk zit. Handen hier. Je gaat jezelf plaatsen. Een deeltje zo. Plaatsen, spanning. Deeltje zo omhoog. En vanuit daar was het eigenlijk een soort van stap 4a, 4b. En dat is dus steeds die heup proberen hoger te krijgen. Maar niet naar voren gaan doen. Dus veel gemaakte fout is dat je je heup omhoog gooit. En dit gebeurt. Dus dat je met je hele schouders naar voren komt. Die moet je zoveel mogelijk proberen daar te blijven te houden.
ga je dus steeds hoger, totdat je het op een gegeven moment voor elkaar weet krijgen dat je dus vanuit die squatpositie hier rustig aan je heupen erboven zet. Vanuit daar zou je dus kunnen opkomen naar de handstand. Dus vanuit daar kun je je benen strekken. Kijk, of dat lukt. Zodat hier heupen erboven, benen strekken. En dan kun je rustig in die handstand blijven. En kun je dus de spanning houden. En gaan spelen met de vingers. We gaan begin zijn. Ik val nu naar achter toe, dus ik duw mijn vingers de grond in. Ik val terug en ik laat wat los met mijn vingers. Dus dat kun je thuis later gaan oefenen als je dit allemaal een beetje beheerst. Op het moment dat je valt, dus je valt eigenlijk de kant van je hakken op, dan duw je je vingers de grond in. Val je de andere kant op, val je de kant van je tenen op, dan laat je het juist wat los. Zeg ik dat wel goed? Ja. Val je de kant van je hakken op, duw je vingers de grond in, val je de kant van je tenen op, vingers wat loslaten. En als je daar heel gecontroleerd kleine beetjes in geeft, dus niet zo erin zetten en weer los. Nee, heel beheerst. Vingers een klein beetje en weer terug, een beetje en weer terug. En zo kun je de spanning zoeken. Zo, een beetje uithalen. En dit is een spelletje, een spelletje wat je kunt doen om de handstandmeester te worden. Het leukste is om dit samen te doen, wel op 1,5 meter afstand. En het is wel buiten natuurlijk. Dat is een timer pakken, een stopwatch. En die stopwatch, in dit geval pak je allebei je eigen stopwatch. Die zet je aan en je gaat meteen naar de handstand. Zodra je weer terugvalt, zet je stopwatch uit. En dan stel je aan het begin voor jezelf een doel. Oké, ik ga een minuut in de handstand staan. Dus je gaat weer staan, timer aan, hop, handstand. Kom weer terug, timer uit. Even ontspannen. Timer aan, handstand. Terug, timer uit. En zo probeer je in eerste instantie een minuut te doen. En dan misschien een week lang, elke dag een minuut. Dan ga je een week lang elke dag 2 minuten. Dan een week lang elke dag 3 minuten. En je gaat merken dat je steeds handiger wordt met die handstand. Omdat je bekend wordt met die positie van dus erboven. Hoe vaker je dat doet, hoe meer tijd je daar doorbrengt, hoe beter je erin zult worden. Dus een goede challenge is een week lang elke dag een minuut in de handstand. Dan heb je in totaal 7 minuten in de handstand doorgebracht. En dan ga je naar 2 minuten. Een week lang heb je in totaal 14 minuten in de handstand doorgebracht. Nou, je kunt de rekensom maken wat er gebeurt bij 3, bij 4 en bij 5 minuten per dag. Ik merkte bij mezelf dat op het moment dat ik dit samen met Sven deed, en wij deden samen 7 minuten, dus elke keer om en om, dus 3,5 minuten per persoon. Toen ging het kwartje echt vallen. En toen lukte het om gewoon in de handstand te blijven en eigenlijk de balans te houden voor een 30, 40 seconden in die positie daar te blijven. Het is wel heel pittig, maar als je het veel doet, word je er ook goed in. Word je er ook goed in. Doe je het op een gegeven moment niet meer zoveel, dan ga je ook merken dat het echt heel snel achteruit gaat. Dus de handstand is een skill die je moet blijven doen. Wat ik je wil adviseren is dat je je handstand gaat doen, dat je het filmt, dat je dat naar mij appt, of je gooit het in de Facebookgroep als je dat leuk vindt. En dan geven wij daar commentaar op, zodat je daar weer verder mee kunt. Een soort remote coaching. Dus alsjeblieft, maak daar gebruik van. Maak gebruik van onze hulp die we bieden, maak gebruik van onze kennis. Film wat je doet, stuur het naar ons en wij geven je feedback. Dat kan met de handstand van nu, maar dat kan ook met push-ups. Misschien als je in een parkje ergens hebt waar je pull-ups kunt doen. Als je met de stok de livestreams van het gewicht even na gaat doen, stuur ons video's en dan kunnen wij wat mee. Dus maak daar zeker gebruik van. Mijn nummer staat op de website en die is gisteren nog via de mail verzonden. Dus voel je vrij om mij filmpjes te appen of je vragen. En dan zien jullie mij morgenochtend weer op het beeldscherm verschijnen met een nieuwe home workout. En zaterdag gaan we weer live met een workout. En we gaan de workout samen met jullie doen. Dus de coaches, dat zullen waarschijnlijk Rutger en ik zijn, gaan we de workout doen en dan kun je live met ons meedoen. Dus zorg ervoor dat je erbij bent. Zorg ervoor dat je zaterdagochtend daar bent. Yes, jullie zien me morgen.